Het Simmerblomke. Ik sta hier in Stiersgeer en net helemaal zonder reden, want ik heb er een prachtig boeket mijn naam van Jelledas Bloemenboutique uit de Westereen. Ja, en ik ben onderwijs naar Yvonne Bauma, want wij kregen een berichtje van haar collega Elisabeth. Yvonne is namelijk herstellende van borstkanker, maar had wat complicaties daarbij. Dus ik heb natuurlijk toch een vervelende periode. Nou, Elisabeth vond wel dat zij een bosje bloemen verdienen, dus we zullen even zien dat we haar verrassen kennen. Nou, ik zal even zien als ze thuis is. Hier maar we wijzen. Noem maar fjouwer. Dus het is altijd een spannend moment. Hier is echt een hoen aanwezig als ik het bordje ljouwen mij. Familie Bauma. Nou, dat mag het wijzen. Nou is het afwassen. Ik geloof wel dat de bellen doet. Ja, sure zo'n. Yvonne? Ja. Helemaal goed. Keo, of ik kom wat dichterbij, want we moeten natuurlijk de microfoon een beetje rekken. Slaagt dat zo? Ja, sure, is hartstikke mooi. Ik heb een verrassing, zou je zeggen. Nou, hartstikke leuk. Ja, want je hebt wel een beetje, ja, toch een moeilijke periode, heb ik begrepen. Ja. Kun je er iets over vertellen? Een jaar geleden is borstkanker ontdekt. 2 tumoren. En dat is allemaal goed geopereerd. En ik ben 6 weken daarna heb ik een knieontsteking gekregen. Ja, en het lopen, het wil gewoon allemaal nog niet. Dus allemaal moeilijk. Ja. Dus dat rennen gaat inderdaad nog wat moeizaam. Ja. Maar de operatie verder wel goed slagen? De operatie is verder goed gegaan, ja. Tumoren zijn verwijderd, dus alles is goed gekomen. Nou, gelukkig maar. Maar nu is er toch iemand en die zei, ja, zij verzinnen het even een blasje bloemen, want het is wel al je vervelend. Heb je een enig idee waar dat wijzen kan? Sorry, ik zou het niet weten. Het is een collega. Een collega. Oeh, ik heb meerdere collega's. Nee, ik zou het niet echt... nee. Elisabeth. Elisabeth, ach wat lief. Ja, Elisabeth van der Wal. Ja, wat lief. Ja. Je bent goede collega's? Ja. Dus maar ja, ik ben natuurlijk nu een jaar niet op het werk geweest. Dus ja, we zien elkaar weinig. En mocht weinig contact hebben met grote groepen. Dus ja, het is allemaal een beetje moeilijk. Het ging allemaal een beetje moeilijk. Het is nog een beetje moeilijk. Dus ja. Nou, bij deze hopelijk een opkikker, maar een prachtig boeket. Zal ik hem je deel lezen, want dan kun je mij nemen. Ja, dank u. Dan de man zo vragen of hij me even in de vaas wil doen. Ja. Hartstikke lief. Nou, je kom je de decemberperiode wel met trot, denk ik. Ja, zeker weten. Helemaal goed. Helemaal leuk. Dus ik zal er een appje sturen om te bedanken. Hartstikke lief.